Welkom bij de GEJO-vlog. We gaan nu naar de VSO-school kijken. Kijk hier naar de leerlingen. Je ziet dat zij vanuit heel Nederland naar Haren komen. Deze komt wel van heel ver. Je ziet waar de leerlingen allemaal vandaan komen. Ik heb nu een afspraak met Martijn. Daar ga ik dus nu naartoe. Ik ben op bezoek bij de directeur van de VSO-school. Wie ben jij eigenlijk? Ik ben Martijn van der Meijden, naamgebaar Martijn. En ik ben directeur hier op school. Prima. En wat voor soort onderwijs wordt er geboden hier? Er is een breed aanbod van arbeid, dagbesteding tot aan VO, het vervolgonderwijs. Dus VMBO en HAVO. Dat wordt allemaal hier geboden. De klassen, hoe zien die er eigenlijk uit? Heel divers. Bijvoorbeeld, je hebt praktijkvakken. Die klassen zijn over het algemeen groter. Bijvoorbeeld bij het vak Nederlands van het VO. Dan kan het maximaal 8 leerlingen in de klas zijn. Daar zitten dan diverse niveaus bij elkaar in de klas. Andere klassen zijn ook 8 personen. Bij de praktijkvakken, bijvoorbeeld bij gym, ja, daar is het veel meer. Er wordt veel meer gecombineerd aan klassen bij elkaar, dus dat verschilt. De GEJO-school hier, wat maakt dat zo uniek? Het onderwijs hier is gebouwd op 3 pijlers. Dat is participatie, dat betekent naar het regulier onderwijs gaan, samen met de rest van de samenleving. Kwalificeren. Leerlingen halen een gewoon diploma voor de HAVO. Dus dat is een regulier diploma. En voor VMBO geldt hetzelfde. Arbeid en dagbesteding. Zij lopen normale stages. Allemaal buiten de school. Dus dat is het participeren waaraan gewerkt wordt. Kwalificeren is al benoemd. En dan het identificeren. Een groot deel hier op school, zeg maar kijkend naar het volume van het aantal leerlingen, is afhankelijk van de Nederlandse gebarentaal. Niet allemaal, maar samen is dat de cultuur hier van de school, waarin zij zich veilig voelen, waarin zij zich kunnen ontwikkelen. Dat samen, maar ook alleen, eventueel buiten de school. Ja, dat maakt die 3 pijlers van onze school zo belangrijk. En wat je dan zo pas vertelde over de verschillende scholen waarmee samengewerkt wordt, dat is ook zo. Ja, met het regulier onderwijs, bijvoorbeeld het Maartens College, die zit hier vlakbij. Er is een leerling die dan HAVO volgt of TL volgt. Dan doe je daar dus het examen. Wij volgen ook het PTA van die school, kunnen wij niks aan veranderen. Het moet allemaal hetzelfde zijn als daar. Voor het VMBO werken wij samen met het Zernike College, ook hier vlakbij. En voor de praktijkvakken, dat kunnen ze dan eventueel hier doen. Maar dat geldt ook dat wij het PTA van het Zernike College moeten volgen. De arbeidsleerlingen en de dagbestedingsleerlingen, die volgen gewoon heel veel stages op verschillende stageplekken bij verschillende bedrijven waar zij allemaal naartoe gaan. Ja, daar moeten zij dan stage lopen tot zeg maar het eind van het schooljaar. En dan kunnen ze eventueel een werkplek krijgen. En dat is ook op verschillende bedrijven waar wij mee samenwerken. Je ziet dan inderdaad dat ik best wel heel veel informatie heb gekregen. Dat is nu wel duidelijk dat de leerlingen allemaal hun eigen weg volgen. Verschillende opleidingen volgen, werken. Prima, dankjewel. Dan ga ik nu verder in de school kijken. Prima. Hallo allemaal. Welk vak gaan jullie krijgen nu? Ik ga Engels doen. Engels. Economie. Nederlands, dankjewel. Maatschappijleer. Jullie zien het al, allemaal verschillende vakken worden er gevolgd afhankelijk van de opleiding. Zij gaan nu naar de klassen toe. Nu gaan we kijken bij een presentatie bij de lessen Engels. Er zijn allemaal leerlingen die luisteren mee. Luister je ook mee? Hier zijn we in het wiskundelokaal. Video, wiskunde, wat zal dat met elkaar te maken hebben? Mag ik jou vragen, waarom is dit? Vraag je dat aan hem? Nee, ik vraag het aan jou. Oh, je vraagt het aan mij.
3 jaar geleden zijn we hiermee begonnen, is dit opgericht. Leerlingen thuis liepen er namelijk tegenaan. En vandaar dat ze nu op YouTube filmpjes kunnen kijken. En ook de herhaling, het is visueler gemaakt. Plus, het is van toegevoegde waarde, deze filmpjes. Je kan het herhalen, blijven herhalen, opnieuw steeds naar het filmpje kijken, waardoor de cijfers ontzettend toenemen. Er zijn totaal 550 filmpjes gemaakt. En de leerlingen, voor welke leerlingen geldt het? VMBO tot en met HAVO. Nou, duidelijk, dank je wel. Wauw, dat is handig, filmpjes om te bekijken. Misschien dat ik dat ook nog eens een keer ga bekijken later. De schooltijd is nu voorbij. Leerlingen die gaan in de taxi's naar huis. Andere leerlingen reizen met openbaar vervoer, zelf met bus en trein. Wij gaan nu mee naar wonen. Er zijn een aantal leerlingen die daar op de fiets naartoe gaan. En wij gaan mee fietsen. Oké? Oké, we zijn nu bij wonen. Deze vlog is weer klaar. Tot de volgende keer.